Hallo mensen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Planet Coaster. Wat vinden jullie van mijn nieuwe zonnebril? Ik heb hem besteld en hij is binnen. Het is een, wat voor merk is het? Een Montana. Maar we gaan het vandaag niet over zonnebrillen hebben. We gaan het hebben over een game Planet Coaster. We gaan verder met de Dive Coaster. Jullie weten wat mijn missie is. Mijn grote missie is om deze Dive Coaster zo mooi mogelijk te maken. Mijn missie is om een hele unieke lange achtbaan te maken. Hij was heel lang. Er was wat negatief commentaar over van Vincent. Dit is heel onrealistisch en niet heel erg tof dat je hem zo lang hebt gemaakt. Maar toen kwamen ineens comments boven water. En dat vond ik zo leuk om te horen. Dat mensen echt zei van, Vincent, je achtbaan wordt nu echt heel erg tof. Terwijl die, ja, in het begin dacht ik van, had ik een beetje twijfels. Maar nu ik zie hoe je het allemaal gaat teamen en allemaal gaat aankleden, wordt het gewoon een stuk beter. En dat vond ik zo leuk om te horen. Echt heel erg tof dat jullie dat commenten. Want ik hoop dat jullie het gewoon mooi gaan vinden. Want zolang jullie het mooi gaan vinden en ik vind het mooi, dan zijn we allemaal tevreden. En dat is gewoon, dat voelt gewoon heel plezierig. Dat kan ik je vertellen als je YouTube filmpjes maakt. In ieder geval, wat we vandaag gaan doen is heel bijzonder. We gaan namelijk een heel ander thema toevoegen dan we eerst hebben gebouwd. Jullie weten wel dat ik een beetje in de setting was van een beetje, ja, dat mijnachtige. Dat je zo'n dorpje ingaat, zo'n beetje zo'n middeleeuws dorpje was het eigenlijk een beetje bedoeld. En op een gegeven moment had ik zoiets van, ik ga van thema veranderen. Waar ik nu aan werk is zeg maar het einde van de achtbaan. Wat meer rotsen toevoegen, wat meer bomen om iets meer aan te kleden. Het moet gewoon heel tof eruit zien, gewoon de hele rit. Dus eigenlijk moet elk stukje worden geteamd. En daarom moeten we vandaag dus onder de grond gaan werken. En vooral een begin gaan maken aan de optakeling waar ik die soort van show wil plaatsen. Daar moeten we nu al mee beginnen, want anders duurt het echt veel te lang voordat we deze dive coaster hebben afgerond. Maar eerst even met het einde verder, voordat we aan het einde beginnen. Dat is die optakeling. En dat grote stuk. Je hebt natuurlijk de eerste dive. Die gaat recht naar beneden. Logisch ook. Anders is het natuurlijk geen dive coaster. En in ieder geval, hier gaan we de grond in. En wat ik wou gaan doen is een paar rotsen en een paar van die bosjes. Niet al te druk. Dat gras ook een beetje wegwerken met het terrein toe. Zodat het allemaal rots lijkt. En dan nog wat van die lichten toevoegen. En dan gewoon klaar. Niet al te veel. Niet te druk maken. Want je gaat het toch met een best wel snelle snelheid ga je er doorheen. Dus het is ook een beetje maf als je daar natuurlijk echt compleet gaat teamen. Dus ik heb gewoon een aantal dingen toegevoegd. Niet al te veel. Dus denk inderdaad aan lantaarntjes aan de zijkant en dat soort dingetjes. We gaan het even hebben over een dive coaster. Wisten jullie namelijk, dat is grappig, ik heb wat dingen opgezocht, dat er over de hele wereld, dus ja, gewoon alles, zijn er 10 dive coasters. Er zijn maar 10 dive coasters op de hele wereld. En daarvan staat er dus één in Nederland. En dat is natuurlijk onze bekende Baron 1898. Ik zal gewoon opnoemen wanneer de eerste dive coaster kwam op ter wereld. Dat was de Oblivion in de Alton Towers in 1998. Dat was een best wel simpel model. Ik geloof dat je onder de grond ging. Je had zeg maar een dive. Dan ging je onder de grond, maakte je een bochtje en dat was hem al. Dat was echt, het was simpel, maar het was een dive coaster. Toen hadden we in 2 jaar later in de Diving Machine G5 in Taiwan. Die opende in 2000. Toen kregen wij 5 jaar later in Busch Gardens Afrika in de Verenigde Staten kregen we de Shikra. Toen in 2007, 2 jaar later, kregen wij de Griffin in Busch Gardens Europe in Verenigde Staten. Een jaar later, in 2008, opende de Dive Coaster in China in het park Shimelong Paradise. En een jaar later opende ook in China Happy Valley Shanghai een dive coaster. Toen kregen wij in 2011 de Quake. En volgens mij zeggen mensen ook de Kraken, hè, in Heide Park. Ook een heel bekende achtbaan. Daarna kregen we de Oblivion, de Black Hole in Gardaland, Italië in 2005. Toen kwam hetzelfde jaar natuurlijk de Baron 1898 in Nederland in de Efteling. En de laatste is in 2016 geopend dit jaar. Dat is de Valraven in Cedar Point in Verenigde Staten. Leuk om misschien te weten dat er verschillende dive coasters op de wereld zijn. Maar dat er inderdaad maar 10 zijn. En de 11e wordt natuurlijk nu gebouwd in mijn Planet Coaster map. Nou, heel tof om te weten misschien. We gaan verder om te vertellen wat ik aan het bouwen ben. Ja, ik wou beginnen aan, gewoon een begin van de optakeling. We wouden een soort show gaan maken. En dat was eerst moet het stukje buitenshow worden. En daarna moet het een beetje binnenin worden.
Het gaat lastig worden, want ik moet natuurlijk een stukje dark ride gaan maken er binnenin. Dat wordt op zich heel tof, maar ik moet ervoor zorgen dat zowel de binnen aankleding als de buiten aankleding goed eruit ziet. En hier ging ik testen of dat bruggetje niet te laag was die ik had gebouwd, zodat die mensen daar niet hun kompie stoten tegen dat hout. Dat is natuurlijk heel belangrijk. En in ieder geval, nu ga ik verder teamen. En terwijl ik aan het verder teamen ben met ondersteuningen, gaan wij nog wat horen over dive coasters. Ik had nog wat opgezocht wat ik graag wou vertellen voor de mensen die niet weten wat een dive coaster is. Het is Nederlands voor een duikachtbaan. Ja, misschien leuk om te weten. Een duikachtbaan of inderdaad een dive coaster is een achtbaantype waarbij minstens één afdaling verticaal, dus net geen 90 graden, verloopt. Het traject gaat daar zo goed als loodrecht naar beneden. Nou, dat weten we allemaal wel. In duikachtbanen bevindt zich bovenop de afdaling een extra baanelement, bestaand uit een remsysteem. Dat zorgt ervoor dat het voertuig nog enkele seconden op een horizontaal vlak bovenaan de helling blijft hangen. Het doel daarvan is om de spanning natuurlijk op te bouwen voordat je keihard naar beneden raast natuurlijk in zo'n val. Ja, en duikachtbanen worden geproduceerd door B&M. Het achtbaanmodel Eurofighter van Kestlauer valt niet onder de duikachtbanen, omdat deze door een andere firma dan B&M zijn gefabriceerd. Oké, dat betekent dus, ja, de achtbaan Eurofighter zal dan ook wel recht naar beneden gaan. Er zijn natuurlijk meer achtbanen die dan recht naar beneden gaan, maar inderdaad, dat valt dan niet onder B&M en dan is het dan geen dive coaster. Dat is een beetje het idee erachter. Leuk om te weten, misschien een stukje dive coaster geschiedenis ook en misschien wel wat feitjes. Nou, ik zal nu maar gaan verklappen wat het thema een beetje gaat worden. We gaan een soort van piratenthema gaan we toevoegen. En waarom? Ik weet het niet. Het is gewoon zo gegaan en ik had objecten ervoor en ik ging met hout werken. En weet je wat ik ook opnieuw heb uitgevonden? Dat is een beetje, als je de X-tool, als je een object plaatst en je gaat X inklikken, dan kan je dingen rotaten. Maar je kan nu op een hele makkelijke manier objecten duplicaten, dat het allemaal aan elkaar aansluit. En zoals je ziet heb ik dat met de boot nu geprobeerd. Ik heb dat serieus nog nooit gedaan. Vertel mij een aflevering dat ik zoiets heb gedaan. Ik doe dat normaal nooit. En nu ik dat een beetje een soort van heb uitgevonden, terwijl dat helemaal niks nieuws is, maar wel voor mij dan, heb ik dat geprobeerd om die boot zo neer te zetten in een soort rondhout. En daardoorheen wat mos en plantjes en allemaal onkruid te laten groeien. Dat leek me heel vet voor een soort aankleding van de buitenshow. Inderdaad, als je onder die toren doorgaat, dus onder die waar ik nu dat torentje bouw, waar de achtbaan bij de tweede dive afdaling komt. Dat leek me leuk om tot dat stuk een buitenshowtje te geven of te maken. Dus gewoon lekker teamen, gewoon lekker relaxed. Misschien moet ik wel de snelheid aanpassen van de optakeling. Op zich zou het wel kunnen, want dan ga je wat langzamer en dan kan je wat meer genieten van de teaming. Dat zou ik in principe ook nog wel kunnen doen. Dan moet ik even kijken hoe de snelheid aanhoudt als je weer naar beneden gaat. Of die dat allemaal gaat halen, hè, met al die drops die erna komen. Want je moet natuurlijk niet te veel met snelheid gaan knoeien. Want dan heb je inderdaad kans dat het allemaal niet zo goed af gaat lopen. Maar in ieder geval, ik was heel tevreden over dit gebied. En ik was echt dubbel tevreden, want ik had zoiets van, wow, kijk dit shot. Kijk even hoe vet het er nu al uitziet. En dan ben ik nog niet eens klaar. Dus ik was echt wel heel erg enthousiast en blij over dit thema wat ik heb gekozen. De piraten, een beetje palmbomen. Een beetje een soort van een tropisch gebied maken. Dat was het idee. En dan zouden we ook nog een paar van die wachters neerzetten. Een beetje een Pirates of the Caribbean misschien. Zo'n stel. Of een beetje Assassin's Creed. Zo'n idee moest het een beetje zijn. Dan de Black Flag editie natuurlijk van Assassin's Creed. En ja, ik ben gewoon heel tevreden met deze achtbaan aan het worden. En ik denk, als we zo door gaan bouwen en dat ik nog minimaal wel 2 afleveringen moet maken, versneld, om dus de hele dive coaster af te bouwen. Het is echt een groot project. Ik ben daar al uren mee bezig. En ja, dat is logisch, want ik wou eigenlijk nog 1 grote achtbaan in mijn park bouwen. Gewoon compleet geteamd. En misschien dat we in de toekomst nog meer achtbanen gaan bouwen. We gaan even kijken wat mijn PC ervan vindt. Tot nu toe doet mijn PC het in principe wel redelijk. Ik kan op zich goed bouwen in de game. Ik heb geen probleem met dat het heel erg hapert of zo. Het is wel natuurlijk als ik mijn opnameapparatuur aan heb, dan loopt het iets slomer dan dat ik het uit heb staan. Maar in principe werkt het gewoon perfect. Wat ik hier wou doen is een klein huisje, of een klein wachterstorentje wou ik eigenlijk gaan maken. En toen zat ik een beetje in het probleem, want hoe hoger ik hem ging bouwen, hoe meer ik in de buurt kwam van die ene helling.
van die achtbaan. En op zich kon ik hem aan de buitenkant niet plaatsen, het hek. Maar aan de binnenkant wel. En dat gaf me een beetje een gevoel van... Gaat hij nou heel onrealistisch er vlak langs? Dat leek me een beetje gevaarlijk. Dus ik heb een stukje geopend. Zodat als mensen er voorbij komen... Dat ze misschien een blik kunnen werpen binnen in dat gebouw. Ik weet zeker dat je zo snel gaat... Dat het waarschijnlijk niet echt opvalt dat daar allemaal binnen in teaming staat. Maar het ging gewoon even om het ideetje. Ik heb een wachter aan de buitenkant neergezet. En ook één die door de ramen heen keek. Met een wapen die af en toe ook... een schot afvuurt. En dat zag er echt heel vet uit als je al die kleine details ziet in zo'n map. Nou, inderdaad wat tonnetjes en wat spulletjes, zodat het een beetje vol wordt gebouwd en klaar, niet te veel aan rommelen en nog een dakje erop. Nou, ik vond het wel leuk dat je zo'n gebouwtje hebt, een beetje een teaming gebouwtje zo. En dan is van de buitenkant is het heel vet, omdat die wachter daar dus staat. En inderdaad, je kan een stuk naar binnen kijken bij de andere gedeelte van de achtbaan. Ja, waarom ik koos voor dit piratenthema is eigenlijk... Ik kies nooit iets bewust. Ik denk altijd van... ik heb nooit echt een plannetje als ik ga bouwen. Ik heb altijd zoiets van... Ik bouw en ik zie wel waar mijn creativiteit naar heen gaat. Ik begon inderdaad in het begin van de achtbaan... Begon ik met rotsen. En toen dacht ik van... Ik ga wel afwerken verder. En toen dacht ik van... Zal ik weer van die plantjes gaan bouwen? Of zal ik iets met die palmbomen gaan doen? En die tropische stenen of steentjes erbij. En die tropische plantjes. Daar komt er misschien wel iets leuks van terecht. En inderdaad, toen groeide ineens dit idee op. En het is echt niet van tevoren bedacht. Dit doe ik echt ter plekke. Dus het is gewoon van... Ik zit een soort van bijna achterover in mijn stoel. Je moet je voorstellen dat ik dan gewoon lekker zo zit, zeg maar. Ik zit gewoon lekker te kijken. En ik zit lekker te kletsen met mensen. En tegelijkertijd ben ik dus lekker aan het bouwen. En dat is echt... Ja, dat is gewoon heel relaxed. Dit is iets relaxer dan dat ik zeg maar een aflevering maak zonder te versnellen. Is ook wel leuk. Heb ik ook geen problemen mee. Vind ik ook best relaxed. Maar dit is dat ik zeg maar alles kan doen wat ik wil zonder rekening te houden met wat ik zeg. Als ik een keer kan vloeken dat een object niet goed neerzet, dan kan ik lekker vloeken. Hè? Je kan gewoon lekker losgaan in je opname en jullie horen de audio toch niet, dus dat scheelt wel weer. En maar meestal, ik zeg je eerlijk, meestal als ik dit opneem, dan praat ik heel weinig. Dan zeg ik, als ik niet op Teamspeak zit, als ik niet praat met mensen, dan zeg ik natuurlijk wel wat. Maar als ik gewoon niet aanwezig ben daar, dan praat ik gewoon helemaal niet. En dan vind ik het gewoon lekker. Gewoon lekker, heel relaxed. Ik heb ook helemaal geen muziek aan of zo op de achtergrond. Ik heb gewoon helemaal niks. Ik doe de koptelefoon af. Ik ga achterover zitten en ik ga gewoon lekker klikken met die muis. En ik maak iets wat ik mooi vind. En ik probeer ook dingen uit. Wat misschien ook wel heel erg leuk eruit ziet. Ook met het land op hoge. Dit is al een begin om dadelijk dus binnenin iets te maken. En het moet dus een stukje darkheid gaan worden binnenin. Dus dat gaan we in ieder geval volbouwen met objecten en poppetjes en dat soort dingen. Ik weet niet hoe groot dat gaat worden, maar dat zien we dan achteraf wel. Nou, zoals je ziet heb ik ook met de terreintool wat hogere bergen gemaakt. Zodat we echt een beetje een diepte krijgen van het gebied. En ik ben echt meer dan tevreden over dit. En ik hoop jullie ook. Dus laat vooral dadelijk een dikke duim achter voor deze video. Want ik ben echt lekker bezig geweest. En de volgende aflevering gaan we verder met dit teamen. Dus tot de volgende keer bij een nieuwe aflevering van Planet Coaster. Doei doei!